Hij pakt mijn hanger. Niks gaat daar. Eat Street. Pak de eerste daar gewoon. We gaan nu gewoon even aan. Ja, is goed. Wie staat ik dit gedaan staan? Start de heist. Ik weet het. We got a Buffalo overflow with a hacking device. You got to manually reboot it on site. Start de heist. Ik heb de heist gestart. Ik heb een Halloween mask gepakt volgens mij. Ik moet echt het leeg hebben van de tweede monitor, anders is mijn webcam echt zo slecht. Niet dat het nou goed is, maar... Je kunt kiezen tussen cable ties of thick skin. Alright guys, listen up. Good news and bad news. We got Precies van mijn alt, dat weet ik ook nog niet. He hit the thermite and the drill in the server room, but he bailed. The bank manager's got the key card to get in there. Let's get it on. Nou, let's get it on. Just walk straight into Oh, the je bent bank. zo nog niet. Wat best zeg? Ik ben E. Ah, Je moest niet op afdouwen, want dan start ze de poep. ja, ik zie het. Okay, we've got the vault to the left and the server room upstairs to the right. Find the bank manager, then tie him down or shoot Met him die when he moustache. gets the key card. Ja? Was de Check bankmanager. out the security cameras. Nee. I'm in the cafeteria. Not many people here. Ah, waar ik had zo moeilijk. Deze moeilijk lopen, hè? Ja, moet echt de bank manager vingen. Ah, mocht niet te dicht bij de guards, want dan zien ze niet wapen. Ja. Wat een helden. Ik denk dat hij hier zit. Boven. Misschien zit hij op de play. That's the server room door. Ah, ik denk het niet. Ik dan niet. Hallo. Get the bank manager. Misschien moesten de heist wel starten voordat ze dat... Of moeten we gewoon onderaan de desk? Nee. Nee. Oh, wacht, ik zie nog iets. Nee, waar we de trap op kwamen, daar rechts is een kantoor, misschien zit het daar. Ja, hier is in de computer. Ja, met een gast. We moesten de bank manager hebben, hè. Hier is wel een grote office, maar is geen bankmanager. Doe maar gewoon starten, hè. Start de heist. Is goed. Oké. Alright, let's get rich. Maar je ziet nog meer kantoor, hè. Gewoon met de bananen. There's the silent alarm, gentlemen. Oh, hij is de bank Oh, hey, manager. ja, ik heb hem. Okay, we got Oh, dat moest niet neerschieten. One minute. Was ik dat niet? Hey, kom dan met mij. Is er nog neergeschoten? Ja, heb ik wel, ja. Hey, doe eens dat ding. Of iemand zit de sleutel. Pick up the Ik drill heb in hem. the thermite. It's hidden inside the copy machine. Oh, thermite. I got the drill and one can of thermite. Kom mee. Great. Hey, pak ook zo'n ding. Set up the drill at the gate. Someone no. pick up the extra thermite. Ja, pak dat op. Hier, de kist. I got it. Ik zie niks hier. Ah, oké. Cool obtained mission equipment. Thermite. Ah, Good job, Paul. dank je. No problem. James, follow me. Andere kant moet jong. Nee, wat heet dat nou dan? Ja, ik had tegen de andere kerel. Oh, hey, we moeten ook ze boren. Ah, Drill in place. Boren in The plaats. insider show delivered. Now keep an eye on the drill. Ah, It'll surely ja, find deze heb ik al eens for a gedaan. while. Ja? Ja, en ik zet het ook op de website, dat ben je niet zeker. Oh, dat zie ik ja. Ik ben niet goed gekeerd. Down on the ground. Strip er zo heen. Oh, komen ze aan de buiten, ja. How nice are those cops to come and keep us company? Let's watch off. Come with me. Okay. Hey, heeft nu die boven zijn Omdat, The police scanner. goed zeg. Mobilizing an assault.
Ja? Oh, ik kan niet meer weg, want het is niet zo slim bij de verder te zetten. Even met de security footage bezig. Ja, dit is op de laptop hierachter. Ja, dat heb ik al eens gedaan. Oké. Dat is best kut. Ja? Hmm. Schiet hij echt de politieman weg. Ik weet niet meer welke computer het precies was. Oh, dat is de andere kant. Oh, één zetten. Sam niet, die schiet best wel graag in een keer. Wat voor moeilijkheid dat ze het gezegd. Gewoon normaal. Snipers! Away from the windows! Alright! Dat is natuurlijk niet wanneer het de boren vallen. Hey, ik denk ook dat de Splinter Cell is met zijn night view. Somebody's gotta fix it! Ik ben de boren aan het repareren. This drill is Trots op fucking dich, jong. worthless! Boor rijdt weer. Wow, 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 wow. Ik weet het best raak, ja. Maar ze echt een beetje koggelzeuk en zo. Fight on! Goed, de kop nekken. Kom maar jij of zo een shotgun met dat wapen. Ik kan het niet oppakken, die wapens. zitten met een Snipers! kegel. Away from the windows! Ja, helemaal veel, maar ik heb er heel aan een hoop neergeschoten, dus ik kan wel... Ik heb geen kegel meer. Oh, hey, ik heb genoeg. Ik was het beste gewoon bij Enkens blijven, maar gewoon iedereen neerschieten en dan Ja, keuken kom op. maar aan. Dat is een kegel hebben. Oh. Waar zit hij? 8 graden in het plafond. Daar is iemand om leer gekomen. Dat denk ik ook. Goed doen. Is dat... Deze... Hm? Drill's stuck again. We have to Alweer? start it. Ja, de boor. Met de boor. Niet goed gedaan, jong. Wow, hier stond nog keiveel. Ja, ik zie het. Maak nou maar een granaat. Oh, snipers ook. Hey, op de dak. Oh, doe het. Great work! You chased them all the way back into the holy Coronado. Now, make good use of the seconds you got until the next assault wave. De boor is halverwege. Bezig. Maar die kegel hebben, echt. Oh, kut. Get yourself together. I'm told Ah, nu heb ik ook geen kugel meer. Je hebt toch een ammo bag? Ja, dat klopt. Dat zegt er ook nog één, hè? Ja. Ah, Ja. als ik er daar heen en neer leg, want moet je straks de andere kant doen. Of wil je door die kluis heen? Ah. Hoe leg je er neer nou? Ja, Oh, ja, ik heb nog 51 kegel nodig. Ik kan nog Oh. even gesproken. ik wil een pistool. Zoals we gaan rapen. Control de surveillance, hoe duist je dat aan? Ja, ik denk dat ze die moest vastbrengen. Roger. Niet zeker. Of op F-touw het zal van liggen. Die kill de civilian, ja, dan moet ze niet tussen die politie gaan rennen, jongen. Ik wil net zeggen. Eigen schuld, dikke bel. Dat is echt van masker. Nee, dat heb ik gemaakt. Dat is een duivelsmasker. Dat denk ik. Dit is een Halloween ding met een of andere muts op of zoiets. Oh ja, ik heb van dingen. Left 4 Dead. Oh, je komt er zo'n einde in. Een dikke. Ja? On the ground now!
grill's squeaking again. We need to get it fixed. Sacre bleu, ik heb geen keugel meer. Ik wil even de boor maar. Oh, Ah, we ik zijn heb binnen. zo'n dikke. Hè? Ik heb zo'n dikke. We zijn binnen Oh. binnen. Gewoon met de banaan. Another police assault coming down on you in about 30 seconds. Fuck man. Ik heb Je geen- moest eigenlijk in het helmpje scheten. 20 Ja. seconds left. Maar ik heb geen keugel meer. Oh, pak die hier erop. Ah, hier liggen er zo. Get down! Get down! Stay down! Any second now. Je wordt s'nachts gesniperd. Oh, weer zonder goed hé. Oh, dat is met een schild. Komt van achter. Zorgen. Oh. Wat een neerhoud. Ah, I'm dying! Somebody drop a medic back! The drill's done! Let's get moving! Doe de boor verder. Nice. Go through the gates and head down the fourth corridor. Oh, dat kunnen we beweren. County road right above the Oh, vault er and pull zit up ook gasten binnen. Ik heb niet meer zoveel. Ik heb wel nog de toer. Damn vanguards! Aren't we done with them? Ja, je moest er dadelijk om liggen of zoiets. Weer achterdoor. Ik kan het door beter de dijk neer leggen. Daar ik al nu ligt. Goed. Ik leg me in helemaal neer. Elevator! Close it up! Weer achter zitten. Oh, ik moest iets doen. Ja, daarachter is die kluis. To the left! Moest dat de termite moest het, ja. Get out Oh, of this okay. room fast! Doe eens ook zo'n thermite beter. forward until the thermite is done. The second can of Heads up, defend in a group of cloakers. Yep. Als ik hier heel dadelijk in. Oh, dat is wel. Never mind. Even een beetje schuilen. Just a couple of minutes left! Dan hadden we het wel. Oh, kijk, die wil de hele tijd eerst in de gang komen. Ja. Nee, sneller. Oh. Oh, de neer. You look quite bad, man! Dat is quite bad, man. Oh, shit. Look out! They're coming from the elevator shaft! Dat heeft wel eens zin als ze een tool willen doen. Thanks. Ach nee, de Andy is ook in de chat. From the elevator shaft! Oké, Oh, het is de helm leeg, hè? ik ga hem lezen. Nee, keugelzaad. Nee, oké. Hé, er komt Siphon veel eruit. Ja, Siphon zelf, hè? Of ja, toch? Splinter Cell. Zo. Zie je gewoon lente gescoord. Oh ja, inderdaad. Keep it together! Hey, Jack! Follow me! Okay, we're about halfway through the Andy, like de chat is even getrokken. Cloakers down! Zijn die mijn geval. Ja, ik denk wel. Hoppa, dan blood. Right between the eyes. Please are retreating! Oh. Weg. De afstand zit in de weg, man. En de vuurzel. Ja, dan kent ze deze kant op lopen, hè. Hey, James! Follow me! No. They'll be back for more within minutes, though, so keep at it. Ik zie dat feest. Wat, de bitch. Wat? Oké. The rescue unit just freed another civilian. Doe precies hetzelfde dan. Nee, de camera neer. Oké. Ah, destroying cameras reduces intel on you. Andy, ik vind het ook leuk, joh. Ik heb toch een smiley gemaakt. Ja, ik zie alleen maar het gaat gaten eruit. Ja, dat is toch een smiley. Thermite's done! Let's get to the vault! Oh, ik ken het wel. Nou, dat dekt misschien net. Go straight into the vault, just as planned.
Ja, moeten die zakken vullen. Bring out your bags. Get all the money. The police are mobilizing another assault. The party starts in 30 seconds. The cops are in Wat een control of smiley. the doors. They will open any second. Be ready. 20 seconds, fellas. That's one hell of a pile of cash. En hier is de kwaliteit een beetje oké. Niet schokkerig of zo, hè. 10 seconds now. Snel rapen, jong. De leer ervan afhangt. Zet druk naar boven, zo'n. Vergeet dat niet. Everything. Let's fight our way Nee. out. Oh nee, die deuren gaan op. Leg de geen moneybag ergens neer. Ik heb de deur al. Oh, de keugelbag. Ja. Leg er gewoon één neer ofzo. Oh! Als het nodig is. I can't see fucking shite. Ik, Zien zij dat die rook gooien of hij deze twee heen? nee, weet niet. All right, I'm coming. Zeg gewoon, ik heb geen granaat hier. Ja, wat kunt zich doen, jongen. Move. Ah. Wow. Ik kan niks. Met de taser. Ja, het is wel vrij, is niet? Oh, ja. Ah. No. Ja. Cloaker, taken care of. Het is wel vet dat er taser zijn. Oh hey, zit in de hoofd. Hoe is het? In de rechterkant. Down. Ja, daar. Och nee. Het ergste is dat hem wel gewoon er ook gaan schieten. Ja, die zijn Splinter Cell, die kennen dat. En kiezen. Wat heeft die of moet er gewoon boete gewoon? Of wat Ja, moet er nog richting boete, maar... Ah, ik heb hem schilder, dik op. Ik heb geen keugel meer. Gewoon niet. Ik kan even keugel rapen hier. Let's go. They're hitting us from behind now. Come on, faster. Field history. Oh, een stuk Oh, keugel. oh, Nee, nee. Achter dit. Oh, dat is het niet. Als je gaat boven, hè? ja, deze is echt fucking druk. Hey, sheeps, jong. Ja, meteen. Ah, medic bag. Give me one. Fuck. You're roughed up, my friend. Ik heb een keugel met in. Ja, nee, ik zal een keugelzak neergooien. Of zullen we gewoon naar de einde denken? Got no ammo left. Ammo bag. Somebody. Ik gooi hier achter de polen een keugelbak. Come get some ammo. Yo, dat allemaal door, dan kunnen we daar even op praten. Come on. Keep it up. Hey, ik heb keugel neergegooid. Yo. Ja, kut. Ik kan nog weer verder. Ja, waar de heck? Oh, hier ligt de hanger er nog. Moeten we terug naar de serverkamer, hè? Nee. Ja, ben je verder. Komt hij daar? Ik ben daar tegen. Ik vind het jammer dat je niet kan leanen.
Oh, Ja. Ik moet snel de trap gaan. Oh, dat kan niet. De deur is hier dichtgegaan. Oh ja. Ah, die met de schild op hun ding. He's from the Oh, corner, shoot. guys. It'll get real hard in 30 seconds flat. Ja, Merde. het duurt heel heiden in 30 seconden. We moeten even doorrennen heen. through the lobby and up to the server room. Nee, dat halen we denk ik niet. Ik moet toch een beetje voorbij met te rennen met die... Get down. Ja, dan met dat schild dan. Ah, nee. En nu kunnen we doorrennen. Oh, er zit een sniper dan nog even door. You gotta get out of this damn lobby. Ah, wel moeilijk, ja. Run it tight, guys. Instant aid. Meer ouwe. Nee, ik heb niet de DLC. Ik heb de afgelopen weekend was in de aanbieding gekocht. Let's blow a hole in this wall and run like sons of bitches. Put the C4 on the wall and stay back. Oh, hier is het kermis. Ja. Oh, we hebben nog maar 4 minuten te snappen. Ah, maar je moest er doorheen rennen en het oh. It's about to get real. We're on the right track. Nee, we rennen en dan is het klaar. Shit, they're everywhere. Oh nee, nog even. Put him up. On the ground. Ik zit nu aan het testalizen, hè. To the left. Get down on the ground. Schiet het net een beetje later geraakt. Down, down. Almost there. Almost there. Hey, To the right. ik ben al lang honger, hè? Motherfucker. Ja, ik ben ook Oh, wel. ik kan staan. Straight Kom maar ahead. aan, kut. To the left. Haha. Like clockwork. Hey, de garbage truck. Check back. We made it. Oeh, yeah. Splendid work, gentlemen. Hoe zie die hangen? Die zien nog allemaal binnen. Wat een neusle. Hoppa. Nicely done, gentlemen. We're set for life. But I know the action is the juice for some of you. So I got more eyes for you to stick your teeth Dit is into. erg schrijf. Nou, op wat zitten I'll eigenlijk. show you the plan. Geen idee. Kijk hoe dat werkt. Wat zei ze? Zullen we er nog een doen of wat? Upgrades op CD. Ah, new weapon. Ah, die kan ze gaan niet pakken. Wat is dit dan? Ze escape thuis en dan upgrades. Ah, ik weet niet of ze daar... Oh, dat is geen veel upgrades of gelijk. Ja, maar wie zien maar pakken of zo, ik heb geen idee. Volgens mij lijkt dat een repetition of zo. Dus ze het automatisch krijgen. Ja, dat zou kennen. Exalted required, ja inderdaad. Ja, goed. Wat zei ze ervan? Is er nog een in de... Ja, prima. Pak de wel een volgende. ander level dan, hè? Ja, ja. Hij heet de straat. Ja, dat is goed. Start de heist.
ga heel even naar de pleeg ondertussen. Jo. Hallo? Yes. Ik ben ook ready. Okay. I'll take the plates. You erase the security. No, that wasn't the plan. Don't change things up. Geen idee There, wat je Slick. moet doen. Now I call the shots. What are you doing, Matt? Double cross. Oh, deel op mij. Get him! Oh, That no. case is worth millions! Shut the door! Hoppa. Oh no, de Take him score out! op. Fire! We gotta get out! Bane, we gotta get out of here. Fix it. To the right! I'll patch in your getaway driver. Bruce, we need you to pick up the crew now. Kom maar, Hoxton. Bugs everywhere. It's like someone tipped them off. I'll pick you guys up a bit ahead. Everybody down! Fight your way past the police blockade and meet up with Bruce. Cool, dat is al wie het broert, man. Hey, zet er joh. Shit, ja. Stay down, people! Ik wil straks nog de review doen. Fuck you are! Ja, is goed. Nee nou? Ja. Daar is nou. Dat is oude. Hoe niet als. Ah, wacht. Hé, pak er wat. Het vrouw met zee. Wie hè? Wow. Echt die blonde? Pak die blonde. Stay the fuck down, people! Wie moest ze die meenemen? Ik denk dat ze het pistool moest pakken ofzo. Hé, nee Nee. betasten hè. Hè? Nee betasten hè. Nee, nee, betaald. Er zit er nog een te scheten hé. Dat wou ik niet echt, man. Nou, kom vooral me. Houd ik in de silencer in de vaart. Het neem je schuur toch? Nee. Oh man! Fuck. Now what? Oh, Oei, dat zou ook, nee? Coming in! Okay. hè? Give me the Vroeger location zou of ik the map. meekwamen. Ja, ik zou achtergaan. Road, guys. Shit. Rescue unit on the scene. They're going after the civilians. The police ready. Wat tof gemaakt. They're definitely Zo zit het toch niet echt goed, nee. Waar is koffers in te vinden? Oh, daar rent weer zo'n splintercel heen. Oh, police assault coming in about 30 seconds. You just lost a civilian to the hostage rescue unit. Wake up now. Stuk Keesje gewoon is ga niet zwoord het spel. ja, van... ik denk dat we maar een beetje beroemd moeten, want... Hé, dan met die groene lam op de kop. Oh. Okay, get Matt. Get the plates. Get rich. Go.
vind het jammer. Oh, eigenlijk. Fuck. Get on the ground! Stay where the fuck you are! Stay down, people! Hey, die surveillance die zet hem niet zo heeft. Dat mag niet, ik heb er een hoop nergens mee. Boten dan, hè? Hoop boten nergens. Kan ik leggen, man. Je zit met die keuken van Dirk. Ja, slenken. Oh, dat is niet goed. Get down, Bigfoot! Get down on the ground! Dus mijn kan je eindeloos blijven zitten, hè? Let's go! Ja, ik denk niet van het rennen. Ja, doe ik de keuken op. 10 meter down. Ja, daar kan nog niet op af. Get ready! SWAT helicopter inbound! I'm dying! Ah, kut. Anybody got a medic bag? Oh, Bad shape, man! wel best zeg. Ik denk, ben ik wel al opnieuw geworden. Oh, you don't look too well! Fuck. Ik vind dat de grote kapotte door, hè? Ach, kut. Dat is ook nergens groot, hè? Nee, ik heb het verkeerd gemald. Thanks, man! Raap ze zo'n pakket kegelen af, met 3 kegelen. Wat is het dan nou? Jullie best wel. Wow, als je die melee dan houdt ze die in één keer neer. Oké. Kan ik niet meer runnen? Nee. Oh, Oh. het ding is een jongen bij mij in de klas. Ah, oké. Hey, de Frode direct? Ja. Ik heb geen keuken meer. Glad to see you guys survived that, even though it was just barely. Now, lick your wounds. Eyes on the prize. Ja man, lek die wonden. It's probably the one headed towards Oh, ik heb wel nog de training gehaald. We zitten wel in gekke taal praten, dus ik kan niet op de voice krijgen. Dat is goed man. on the ground! Right down on the ground! Get down on the ground, people! Down on the ground! Het zegt die allemaal op de grond te roepen. Left! Nee, Get down! de hok stond. Opstom. Van de hel. Get down on the ground! Blijf maar komen, hè. Ja, wel veel blauw op straat, hé. Als ik weer geraakt wil, dan kan ik neerhellingen. Down on the ground, now! On your belly! Get down! Met de surveillance killen, hè. Oh, overal keugel. Ja, ik moet eigenlijk gewoon een keuken hebben, joh. Ja, daar liggen er vaat. Is niet allemaal gepakt. Hoe ligt dat dan? Hé, oh, dat is. De vangers gepakt aan. Wow, daar komt in één keer keihard wild achter. Doe het zo. Down on the ground! Wow, dit is harde kies, jongen. Seconds. Oh, ik ga ze achter hem lopen.
Ik ben een beetje achter hem gelopen. Maar ik zoek, ik heb geen keuze. Oh, een keugel hier. Oh. Fuck, ik lig op de grond. Oh, ik ook. Kom Frederik. Oh, ik wil being helped up. Dat is altijd goed. Wacht, soms kan het nog met toe, ja. You're roughed up, my friend. Zat eruit, hè? Ja, oké. Zullen we dat laten liggen? Laten we liggen. Je hebt me net aan moer geholpen, man, dat is zielig. Zielig. Dat is wel handig, vooral als we weer op de grond liggen. Gaan we elkaar om de beurt optellen. Leuk, man. Heb je een ammo bag? Ja, heb ik. Ja, ik ook. Ik ga er even zo'n neerflikkeren. Oh ja. Ik ben eigenlijk behind enemy line, so. Ah, fuck. Ik gooi je in de ammo bag neer. Doe maar. This way. Wow, dat zit er verboden, hè? Geen keuze meer. Het is eigenlijk op 6 gehoord, hè? Thanks, mate. Stond als je de bag niet meer op kunt pakken. Sorry, ik ben respawning in 324. Een custody? Ja, ik ben een kust. Zet aan. Is dat normaal? Ja. Eerst wat hij zei, je moest zo hartstikke neer. Ja, je ziet er geen. Ja, wat ding is Frederik is van. Ik dacht dat we deze kant op moesten. Fuck. Ja, doe dat. Waar is hij? Ja, lekker. Wat door, heel leuk. Oeh, heel goed. Yep. Dat hebben ze wel wat gedaan. Oh, daarachter zit Ah, dan moet ik zeggen dat we bij je of wat? Ja, ik ben er wel bij, ja. Ik ben wel van de partij. Get down on the ground. On the ground. Follow me. Op de grond, zo. Oh, een K. Move it. Wat is dit? Nee. Hey, Frederik heeft een ander wapen. Heb je dat opgeraden of zo? Ik heb geen idee. Oh, Any one of you want to share a medic bag? Ik heb een keugel meer. Ik heb weer van achteruit geraakt. Ik lig op de grond, hè, achter mij. kijk maar even met de street komt. You don't look too good.
Oh, ze zeggen in één keer tegen op mij. Thanks, man. Sorry. Zo die nog gaan niet. Let's smoke him up, guys. Oh, Frederik is neer. Need help. I'm coming. You hang in there. You don't look too good. Thanks. Ah, man. You need gasoline, we can set down. Ja, daar ligt hij achter. Burn. Yes, you're gonna burn. Let's see how long he'll last. Shield down. Ja, ik heb hem met het schild neer. Mensen krijgen in de auto. Fight them off. Auto. Er is geen steering in de auto. Ja, dat is de kerel die heel goed op. Dat even de tool Ammo van. bag right here. Taser. Wat Ik leg je in de container. ben ik gaan ophalen van? Dank je. No worries. Gaat er hard aan toe, hé. Find more gas and pour it on the fire. Keep it burning. Godverdomme, hè. Across the retreating. Wolf needs help. Hey, Jack! Oh! The fire's sounding. Need more gas. Fucking motor. This fire is starting to run out of fuel. You should be running out of oxygen soon. Down the ground, motherfucker! And don't you get up! On the ground! Help! Check Hoxton. He's in trouble. Hold him off! Stay the fuck! Fucking hell, zit je alle drie neer? Oh, Nee, ik niet. Maar ik denk niet dat ik het overleef. Thanks! Als hij nou gaan helpen. Wat is hij? Hem. Nee. Ja, fuck de Hoxton. Ja, sorry bro. Hoe zit het met de vuur? Brandt dat nog? Nee, nog niet meer. Ja, de andere kant brandt nog. Down the ground! Tough fight, huh? Well, you came out on top. Now, get back up on your feet and get cracking on the task at hand. You got hostage rescue units coming in. Dat is een helmdraad. The police are willing to do a hostage trade. There should be a hostage somewhere who is marked out. He's got the fucking case handcuffed to his arm! Hey. Drop it all! You Goed dat kerel gedaan het, hé. There's no time to loosen Het is that een now. tripmine You'll zelfs. just have to take him with you. Don't move! Guess I'm coming Son? to you. Get a hold of Alex! Ja. See where he can pick us up! Move it! Er zitten snipers hier. Steps a bit and I'll get back to you with Hé, ik ben neer. Wat ik ben neer. Let's get the Er hell zitten out of snipers here. op het dak. Back to the parking lot on Easy Street. Get a move on. Hoorah! You get a move on. Cheers, mate. You get moving. Go, go, go. Hurry up. Wow, wow, Go, wow. go, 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 go. Keep Ik moving. schrok me echt, hè. Hey, you. Get a move on. Go, go, go. Keep Ja, moving. dat had de kerel gedaan. Go, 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 go. Come with me. Go, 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 go. Keep moving. Jongen, ren eens door, man. Wat een On the trage. double. Hurry up. Go, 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 go. Keep moving. Get out of here. Hurry up. Move, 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 move. On the double. Go, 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 go. Go, go, go. Go, go, go. On Go, the go, go. double. Keep moving. Hurry up. Zo vet dat ze zo'n plastic hassen aan Go, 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 go. Hurry up. Hurry up. Keep moving. Go, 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 go. Oh, Go, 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 go. ding is een zeewoudhelikopter. Hurry up. Get Oh, ready. ja, mooi. SWAT helicopter inbound. You coming with me? On the double. Gewoon met hem nu? Go to the parking lot. Ik ben aan de parking lot. Keep moving. Go, go, go.
Achterlijk. These PCBs are keeping busy. I guess until another police assault. Taser's history. 20 seconds left, guys. Go, go, go! On the double! Wow, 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 wow. Keep moving! Go, go, go! Oh, Right there. This is the place. geraakt. You, move it! We're a bit far out, so I suggest you guys move up to a high up position. It's easier for Uh-huh. everyone away. You get the fuck up! Hey, you, get up! Looks is correct. It's an easier pickup if you move up a bit. Hey, you, I suggest get you up! go up to the top of the overpass. Okay, let's move out of here. You, so much. You, get up! Let's get on top of that overpass quickly. Follow me! Still a lot of cops around. Oxford, follow my lead. All right, I'm coming. Oh, wow, hier zit de sniper. Down. Off the side. Run, run. Kut, hij raakt mij. No. Kijk, je schiet hem eerst neer dan. Keep running. You don't look Oh, zo niet. Run, run. Move. Thanks. Careful now. Get on the ground. Oh, ik wilde een taser ergens. Meijen, jong. Ja, Run. Oh, Move it. Move it. I'll move it. fuck, ik heb ammo hier. Let me go, guys. Just let me go. Go. Oh, dat is een eigen houden. Wat voor er? Ik kom tegen hem. You hang in there, pal. Oh, shit. Ik heb geen keugel meer. Dat is een kogelzaag. Hey, ik heb een shotgun opgeraapt. Zie je niks dat ik een shotgun in mijn inventory heb? Hoe is ze dat dan opgeraakt? Geen idee. Oh, ik heb ze door een deur afgehaald. Ah, dat is misschien handiger, ja. Nee, Probleem. It's holding up. You just barely survived that one. Now, lick your wounds. I'll have some fries. Applebee's backed up. Don't know how you feel. I'm running low on ammo. Anybody got an ammo bag? Ik heb no kugel meer trouwens. Dat is nee. zo'n kugel. Nee, ik lig op de grond. In de half uur. On the ground. Knock down on the ground. Oh, Oh, dat is net te laat. 6. Ik heb maar 4 kugel en 7 kugel in het pistool. Oh, geen kugels meer in het 2 hè. I ain't got much ammo left. Now. Anybody got an ammo bag? Niet te gaan, jong. Oh, ik ben Lady. Het is afgelopen met ons. Bummer. Bummer. Zelfs voor Sparrenhuis. Sorry, guys, I messed up. Hallo? Strength I can Hè? pull. Zelfs Sparrenhuis. Spent Yep. too much time in the big house. I got more hits lined up for you.
Dan stop ik jullie even de stream en dan start ik er weer opnieuw. Ik moet hem wel even installeren. Oh, moest ik hem nog installeren. Ik moet hem installeren. Spiral Knights. Spiral Knights. Hoe zit dat? Spiral Knights. Preparing to launch. Ai ai.